Hey Christel, ik Hallo. kom jullie feliciteren, want jullie zijn genomineerd voor de Visit Limburg Award in de categorie zakentoerisme. Oh, wauw, zalig. Je hebt lekkere flyby. Een lekkere verse kersenvlaai, ik ben bij de bakker gepasseerd. Vertel eens Christel, wat doen jullie precies met Warendal? Warendal is eigenlijk een totaalconcept, een unieke beleving die mensen hier kunnen ervaren op het domein. En zij komen naar hier om volledig te ontstressen, te deconnecteren. En waarom verdienen jullie die award voor zakentoerisme dan? Ja, we zijn nu een jaar bezig eigenlijk met de uitbouw van een totaalbeleving, ook voor de bedrijven, zowel dan overnachten. We hebben ook 2 vergaderzalen nieuw gebouwd. Plus dan de activiteiten splitsen we op een natuuractiviteiten, like wandelen, mindfulness en grensverleggende activiteiten, like roedelbuilding, pijlbreken en ijsbaden. Waarom moeten de mensen nu op jullie stemmen? Omdat Warendal een prachtige locatie is, midden in de natuur en we doen eigenlijk een totaalbeleving.